Hallo mensen, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is GTA5, LSP Diervouw omhoog en vandaag ga ik weer op pad met de ambulance. En vandaag niet met Wim, maar gewoon met deze twee random gasten. Dit ben ik, wat nu rondloopt. En dat is mijn collega die achter me aanloopt. Vandaag gaan we op pad met deze ambulance C-mission gemaakt door het ministerie van Mods. Dan moet er een update komen en daar wacht ik nog op. Hopelijk komt hij zo snel mogelijk. Meldingen stromen al binnen, maar die nemen we allemaal niet aan. Ja, we hebben de luchthoren weer, dus die zit onder het kenteken. Er zit een dikke brandweersirene, dus die gaan jullie ook horen. En het regent buiten? Nee, ik hoorde iets. In ieder geval, dit is hem dus voor vandaag. We gaan even voertuigcontrole doen, heel simpel. Niet van, niet helemaal met de Rockstar Editor, maar gewoon lekker zo. Dan krijgen we de eerste melding. Strawberry Avenue, dat is een persoon die is aan het braken, heeft koorts. Dat is een A2 melding. Dan gaan we eens even een kijkje nemen. Groen, oranje en ik meen dat dit werkverlichting is, zo ja. Ja, en dan denk ik dat jullie ook wel weer kunnen stellen dat ik een stuk beter klink ten opzichte van de vorige video's, namelijk met de Belgische politie en LSP Diervouw daarvoor, want ik ben inmiddels wel beter. En ik heb het super druk, dus het is echt, het is opnemen, ja het regent inderdaad. Dus opnemen op maandag in dit geval en uploaden op dinsdag. En zo gaat het waarschijnlijk de komende tijd wel zeker uitzien. Dus gewoon de dag van tevoren opnemen. Maar ja, goed, ik ga mijn best doen. Lukt het een keer niet, dan hebben jullie een keer geen video. Maar, ja, moeten we zo even uitzetten. Maar dat, ja, goed, kan gebeuren toch. Ik doe mijn best en als het niet lukt, heeft privé en alles altijd voor voorrang. Dus dat gaan jullie zeker misschien ook wel merken. Anyway, ik wil een vraag stellen. En die ga ik nu alvast stellen. En die ga ik misschien in de komende video's ook alvast stellen. En ik ga een poll maken, denk ik. Die ik ook via jullie, via Discord ga laten beantwoorden. Het is namelijk of jullie de hele maand november weer sneeuw willen. In GTA. Dus de straat. Tot ze of glad zijn of tot we de gladheid uitzetten. En ik denk dat ik bij die poll dan verschillende opties ga doen. En het zal zijn, optie 1 is ja, hele maand sneeuw en gladheid. 2, nee. 3, oh, zo rustig aan hoor, dat is pas net groen. 3 is iets van halve maand, of hele maand sneeuw, halve maand gladheid. Ik verzin het wel. Want de gladheid is uiteindelijk, heb ik het wel helemaal mee gehad. Dus ik snap dat, en jullie denk ik ook wel. Dus ik snap dat dat misschien niet uiteindelijk iets is wat we weg willen zien. Maar in ieder geval, ik ga wat opties ervan maken. Dus in ieder geval tot de hele straten weer vol met sneeuw liggen. En dat de hele maand december. Want ik vind dat gewoon wel echt een... ja, ik hou gewoon van december. Ik weet niet wat jullie ervan vinden. Ik ben zelf zo iemand die het heerlijk vindt als het koud buiten is. En als je lekker binnen kunt zitten. Het is natuurlijk niet echt lekker als je moet werken of op de fiets zit of zo. Maar als je dan eenmaal thuis bent, dan is het toch wel veel weer lekker. Dus ik hou er wel van. En zo heeft spoed altijd voorrang op geen spoed. Dus ook deze A1 melding heeft voorrang op onze A2 melding waar we naartoe onderweg waren. En daar gaan we dus ook heen. Persoon niet aanspreekbaar, had ik doorgekregen wat ik zo snel las, moet ik zeggen. Het kan natuurlijk van alles zijn, en dat kan alcohol zijn, dat kan drugs zijn, dat kan hart zijn, dat kan longen zijn, dat kan weet ik het zijn, bloeding, dood, het kan alles zijn eigenlijk. Die luchthoorn die klonk niet helemaal lekker, maar dat komt door het bewerken daarvan. Dus het maken van die sirene, zeg maar, daar is wat misgegaan. Maar er zit in ieder geval een luchthoorn onder. Hij gaat wat, ja, je hoort zelf ook wel wat er niet klopt.
Even heel snelle check-up. Even kijken wat er hier aan de hand is. Valt het allemaal wel mee? Dan gaan we zo snel mogelijk die Ambien. Die wilt er niet in de regen werken, dan wel liggen. Maar kan het niet anders, omdat hij bijvoorbeeld dood is of zo, of echt zwaar gewond is, dan kunnen we niet zomaar de Ambien. Ik zie een mooie hartslag, een mooie ademhaling, een mooie saturatie, een mooie bloeddruk, een mooie temperatuur, een mooi leven. We gaan meteen beginnen in de ambulance. Oké, nou goed, dan willen we even dit weten. Wat is er gebeurd? Het verhaal is, hij heeft koud zweet, cruciale kortademigheid, pijn op de borst, allergie voor ibuprofen. Hij is bekend met lage bloeddruk, bekend met astma en is hier aangetroffen door omstanders. Nou, dat kan natuurlijk, dat kan zijn een astma aanval, dat iemand dus, hij is al kort van adem, pijn op de borst, maar als ik het zo eens kijk, pijn op de borst, kort van adem, zweterig, kan ook een hartaanval zijn. Oké, daar zijn we weer. De game crashte, hadden jullie misschien al in de gaten. Even kijken hoe ik het precies edit. Maar we gaan alsnog gewoon naar het ziekenhuis. Dat maakt verder toch geen verschil. Die rit kunnen we gewoon maken met of zonder patiënt. Ze stappen toch niet in namelijk. Laten we nou even zeggen dat deze persoon inderdaad pijn op de borst had. Dan ga je een hartfilmpje maken. Ga je kijken. Je gaat kijken waar de klachten, hoe ze klinken. Hè. Het verhaal ga je aanhoren. Nou, het kan zomaar zijn dat het maag is, longen. Maar stel het is hard, dan gaan we dus nu richting het ziekenhuis met spoed. Mits het ECG natuurlijk afwijkend is, dat kan. Hè. Het kan ook hartritmestoornissen zijn die dit veroorzaken. Maar stel het hartfilmpje ECG is afwijkend. En we zijn nu onderweg met spoed naar het ziekenhuis waar we de patiënt droppen. En waar ze waarschijnlijk meteen gaan starten met dotteren. En deze motor gaat niet opzij voor ons. Maar hier komen we best wel makkelijk tussendoor. Maar deze auto gaat raar doen. En deze lichtblauwe auto doet raar. Aankomt het ziekenhuis waar wij alvast melding gaan instellen of aanzetten. Boom. Zo, patiënt gedropt en wij gaan retour naar. En dan vanavond, en dat was voor jullie dan gisteravond, is politie Burg Wallen voor de tweede aflevering op tv gekomen. Op RTL 4 of 5? RTL 4 hè, meen ik. En dat was wel erg gaaf. Aflevering 1 was erg gaaf, dat was vorige week. En aflevering 2, ik kan nu dus nog niet zeggen hoe die gaat zijn. Maar ik vermoed ook wel weer erg gaaf. Dus zeker een kijktip als je nou aflevering 1 en 2 hebt gemist, om dat even terug te kijken. En om volgende week zeker weer op maandag klaar te zitten voor aflevering 3. Echt een hele gave serie. Een kijkje in de keuken van de noodhulp van Amsterdam en dan Centrum Amsterdam. Dus daar gebeurt wel het een en ander. Lijkt mij zo. En dat zagen we in aflevering 1 al. En in aflevering 2 gaan we dat waarschijnlijk ook zien als ik de trailer al had bekeken. BTGV's, waarschuwingsschoten, alles. Dus ik denk dat het wel een hele leuke en gave aflevering weer gaat worden. Misschien nog wel een heftige aflevering. Oh meneer, let op. Achter de bus staat een voertuig en die staat stil. Dus kijken. Nee, ik word niet gesponsord. Werd ik maar gesponsord. Maar ik denk dat je, als je een kijkje wilt in het politiewerk, dat dat een goede serie is. Robuust Blauw was ook altijd een goede serie. We staan hier gewoon zo YOLO op de stoepje. Oh, we hebben onze spoedtas om. Robuust Blauw is altijd wel een goede serie en ik denk dat dit net ietsje beter is in mijn opinie. Zo te zien was er dus een reanimatie, dus hoeven we niet het hele verhaal helder te krijgen. We gaan gewoon meteen kijken. Ja, inderdaad, treatments is CPR.
met de hartmonitor aansluiten. We zijn begonnen met compressies te geven. De hartmonitor is aan het opladen en die gaat nu zeggen of hij wel of geen shock wilt geven. Hij wilt geen shock geven, want het is al een succesvolle reanimatie. We krijgen hartslag terug, we krijgen ademhaling terug, saturatie stijgt. En we gaan met spoed richting het ziekenhuis. Nou, nu al helemaal gehad met deze mod. Ik weet niet hoe het dan allemaal ineens komt. Maar in ieder geval. Wat jullie nog hadden meegekregen was, en mevrouw, een succesvolle reanimatie. En na een succesvolle reanimatie wil je alsnog even met spoed richting het ziekenhuis gaan. Dus dat gaan we ook doen. De mod crashte alleen weer nadat wij de reanimatie hadden afgerond. Maar ook zoals toen straks weer, we kunnen gewoon nog even, even de rit naar het ziekenhuis rijden. Want de patiënt stapt toch nooit in bij deze mod. Dus het is precies hetzelfde ritje eigenlijk. En dan ben ik er eigenlijk wel klaar mee. Voor vandaag. Ik hoop dat jullie ook begrijpen dat als je om, laat zeggen, 3 uur de mod wilt, of de video wilt starten, dat je dan zegt van oké, leuk, gaan we doen. Dan crash je de eerste keer, start je hem de tweede keer op. Crash je de tweede keer, start je hem gewoon weer op. Crash je de derde keer, heb je dan een beetje gehad, ga je ondertussen video's kijken. Ga je om 4 uur verder, denk je van oké, nu gaan we weer eens een poging doen. Dan crasht hij weer en dan start je weer op en dan crasht hij weer. En dan denk je van ik heb het helemaal gehad, maar dan maken we het toch nu even af. Dus voor nu, ik heb het afgemaakt en dat gaat echt geen lange video zijn. Misschien 12 minuten, misschien 11 minuten, weet ik het. Maar hou in gedachten tot ik het voor jullie heb gedaan, mensen. Ik zie jullie graag een paar dagen bij een nieuwe video. Wat het gaat zijn, ik geloof roleplay met de brandweer, dus blijf kijken. Of met de politie, weet ik nu niet helemaal. Een van de twee in ieder geval. Het weekend gaat ook roleplay worden. Weet jullie dat alvast? En tot dan. Joejoe, groetjes.